Onder de motorrieders kom je alle je verschillende types in. Duistergebroekers en weekendrieders, racers en tourrieders. Leden van motorclubs van Honda en Harley en van gezellige sociale vriendenkringen en herries koppende criminele bendes. Maar het laatste komt in Friesland haast net voor. Het gaat vooral om de willen. Ja, het is het wereldje waar je in zit en het is het sfeertje. Het is mijn hele leven. Ik ben al vanaf kind wel al motorgek, zeg maar. Ja, dat geeft toch wel een stukje vrijheid, een uitlaatklep. Dat is mijn alles. Oh, het gevoel van een miggen. De Miggen? Ja, er belt heel veel, je hoort heel veel miggen onderwijs. Nee, dat kan ik niet uitleggen. Nee, al zou ik het proberen uit te leggen, dan zou ik het niet begrijpen. Dus ik doe het ook geen poging. Nou rijd ik al meer dan 24 jaar motor, maar aan een motortoertocht, daar heb ik nog net al mooi in. Je wil een keer de halve stedentocht, maar dat is mijn te massaal, dus daar ben ik gauw weer mee ophouden. Joer doe ik mooi aan de spooktoertocht. Dat is een motortocht, organiseren door Café de Spook in Ljouwert. En dan zul je zien wat dat opsmiet. Zo'n toertocht, dat is vaker mooi? Ja, dat ook vaak, ja. Ja, wat voor de spook. Voor de zoveelste keer, de laatste keer dat zet ik tocht uit, dus dan rijd ik wat voorop. En we zijn heel leuk, even mooi beetje vet rijden. Doe je dit vaak, zo'n spooktoer? De bedoeling is 2 keer per jaar, variëren na hier. Het hing een beetje van het waar al. Als het ruimt, dan doen we het dus net. Is er een soort animo voor? Ja, je hoort 24 motors. De grootste groep die we ooit gewonnen hebben, 34 motoren voor mij. Dat is een hele grote groep bij elkaar. En die hoort in 24, haast ongeveer denk ik. Mooi ploeg bij elkaar. Is er zo'n zo'n net motorrieders wat er nog zo leuk is? Ja, alles bij elkaar. Dat is hoe Friesland eruit zit. Normaal ga je van die auto naar Zwolle af en Zwolle ga je naar doorzetten. En dan pak je alle B en C die bij elkaar. Dat kom je normaal nooit. Ik kom een dwarpje om, ik nooit weg. Prachtig. Wat betekent een motor voor jou? Een stukje vrijheid denk ik. Ja. Ik heb nooit dwang in en sinds een paar jaar hier. Dus jongens, ik heb een Ribis heb ik ooit een keer heel inderdaad, jongen. Ik dacht jongens, maar ik liep de Ribis van een motor, ik liep er gewoon herrie. En dan kan ik een motorkeer van daar net door een motor erbij en dan mag je trots zetten. En pik goede kameraden om je heen en dan mee kan heel lang. Is ook lid van een club? Ja, ik ben lid van de club. Ja, dat weer een paar mooi. Welke club is dat? De Paulus. Ja, dus we gaan vaak toeren als het even kan. Wat jij het totaal niet leven dat je lid van zo'n club is? Nou ja, god, een mooie club is altijd wat leuker dan ledig, hè. En achter het is al een beetje baan, wat vreun. We hebben een keer in de 2 weken dan hebben we een clubje, dus dan hebben we het er even over en een beetje ja, leuk, gezellig. Ja. Voor de netmotorrieder is het misschien al even wat onbegrijpelijk, maar het gaat ik net altijd alleen maar om motors zelfs wel. Het gaat net alleen maar om motors, maar heel prettig wel. En ja, het is wat anders als een hobby als visje, nou net. Het stijgt heel heet boven visje, dacht ik. Ja. Ik dacht dat het helemaal naar de andere kant daar slaat, denk ik. Ja, het is een beetje eenzaam aan de wetterkant zitten, een mooie vishengel. Ik denk dat dit wel een oorruit is, een beetje. Ik weet een bijzonder plak dat de leefde voor de motor en de zorg van mensen met gedragsproblemen of arbeidsachterstand bij je komen. Dat heet motozorg. In en om deze werkplaats zorgt de motor voor participatie. Motorzorg is een zorgwerkplaats waar we mensen met een arbeidshandicap helpen om weer aan een baan te komen. En we doen onderhoud en reparatie aan alle motoren en we bouwen customs. Dus echt de mensen die hier een motor brengen, die kunnen ervoor kiezen om het of door mij of Robert te laten doen of met de arbeidstraining te doen. Als je kiest ervoor om het door de arbeidstraining te laten doen, dan ben je vaak wat goedkoper uit. Je hoort wel eens van een vooroordeel? Ja, dat hoor je wel eens, ja. Mensen hebben vaak al een idee dat er van die kwijlende Mongolen aan hun motor sleutelen. En die hebben totaal geen idee van wat ze wel kunnen en wat voor deelnemers we echt hebben. Hoe ben jij hier zo terechtgekomen?
Ik ben een poos thuis geweest zonder werk en toen heeft de gemeente besloten dat je in zo'n herintredestraject moest komen. En net als veel van mijn collega's zit ik hier op dezelfde manier, op dezelfde reden. En dan uiteindelijk een diploma halen en weer aan vast werk zien te komen. En waar denk je aan? Wat voor diploma? Motorfietstechniek. Dat is per persoon verschillend, maar vaak is het gewoon structuur houden, dag-nachtritme goed in stand houden en ervoor zorgen dat iemand gewoon een nuttige daginvulling heeft. Het is nu nog dagbesteding, maar dan straks ook opleiding gaan beginnen en dan doorgaan in dit werk en dan opwerken tot monteur. Sommigen willen uitstromen naar bijvoorbeeld een spuiterij of naar andere metaalbewerkings... of misschien wel iets heel wat anders. Je doet natuurlijk ook magazijnbeheer hier of een stukje administratie. Alles wat bij een werkplaats hoort. Je mag heel random, maar moet je wel goed onthouden wie je wel en niet op gaat. Ja, die was dag vandaag. Ja, zeker, dat ging goed vandaag. En nog iets heel belangrijks. Ik weet het niet. Maar er was nog meer, dat was mij gedaan op. Ja, sterren doorgegeven. Je bent met facturen bezig geweest, hè? Ja. Ja. En wat ging er minder? Nee? Tips en toch verzekerd? Ja, je gaat echt supergoed de laatste tijd. De afgelopen 3 weken ben je volgens mij geen één keer te laat geweest. Ja. En nou, goed bezig. Ja. Was dat het? Ja, dat was het. Jij bent degene die de boel leidt. Dus, ik zit er nog niet zo heel lang in, maar ja, het motiveert wel heel erg. En je hebt verschillende motoren waar je mee te maken krijgt, verschillende leeftijden, verschillende rijders van jong tot oud. Van allerlei soorten mensen kom je hier tegen, dus ook allerlei verschillende motoren. Ben je een beetje motorgek? Ja, absoluut. Vroeger altijd brommen gereden en ja, nu wel doorgaan voor de motor. Dus ja, dat heeft toch wel een stukje vrijheid, een uitlaatklep. Dus ik denk dat dat voor veel mensen hier geldt. Dat ze gewoon een uitlaatklep nodig hebben en voor veel mensen dat ze ook van hun hobby hun werk kunnen maken. En dat geldt ook voor de buggelierder. Een motorfiets, Dardy, wat betekent dat voor jou? Dat is mijn hele leven. Ik ben er mee opgegroeid. Vroeger naar de motorbeurs in Utrecht. Heel snel als schakelbrommer gaan rijden. Knutselen, dingen uit elkaar halen en dan weer proberen in elkaar te zetten. En vervolgens mijn baan ervan gemaakt. En ja, nu mijn eigen stukje hebben op kunnen bouwen. Ja, het is natuurlijk ook een stuk ontspanning. Ik hou zelf ook heel erg van motorrijden. Nou, het is ook heerlijk om op je zondag gewoon lekker te gaan motorrijden met een groep. En dat samenhorigheidsgevoel zorgt ervoor dat je gewoon heerlijk met elkaar een leuke besteding hebt op zo'n mooie zondag. Jelbert Motorherberg, hoe lang bezit hij nou? Ja, dit is vanaf 2010, dus het 8e seizoen is dit. En hoe rent het? Ja, het rent fantastisch. Ja. In het begin hadden we wel iets bedenkingen erover zelf. Ja, want ja, het is altijd even aantasten van de markt, maar het groeit hier nog met de bezoekers, dus ja, we zijn wel tevreden. Dus hoeveel zijn jullie hier? Ik denk een mannetje of 10. Wat vandaan? Overal vandaan.
Het is een groep die overal uit Nederland vandaan komt. Gewoon een vriendengroep die elkaar ontmoet hebben op verschillende activiteiten, evenementen. Ja. Motor gerelateerd? Altijd motor gerelateerd, ja. Ja. De motor bindt jullie als vriendengroep? Ja, ja. En dan hoofdzakelijk Harley Davidson, maar er zijn ook wel mensen die ander merk rijden, maar niet zoveel. En jullie zijn hier vaker geweest? Ja. Ja. Wat trekt hier? De rust. We komen zelf uit Zuid-Holland dan. Ik en mijn vriendin en daar is het gewoon hectisch. En hier heb je wel de rust. De mensen zijn rustig, het verkeer is rustig. Wijd, ja. Wingenaar die komen hier sowieso voor de 4e keer al, dus dan ben je blij dat ik een soort vriend van je. Hè? Je bent vriend, een motorclub vriend, ja. Dan ben je net zo'n bouwvakker. Ja, toch even om. En die heeft nou zijn ja geknutseld uit. Ja, daar gaat hij hoor. Het is eigenlijk is het geen motor, maar een trike. Oh ja. Harley Davidson trike heb ik zelf gebouwd. Zo. En die daar ook, heb ik ook zelf gebouwd. Die is van mijn vriendin. Dus, Kom je vandaan? Ik kom zelf uit Amstelveen vandaan. Hier vaker geweest? Dit is nu de 5e keer. En wat bevalt hier dus zo goed? Ja, het is heel erg relaxed. Henkie en Ludo zijn hele relaxte mensen. Eten is prima, het slapen is prima. Ja, het is gewoon een hele leuke locatie hier ook. Ja, en Friesland is heel mooi om te rijden. Wat voor motorrijder bent u? Ik rijd bij BMW. En daar staat hij. Maar jullie hebben een kamer hier, hè? Ja, we hebben een kamer, ja. Ja, we zijn niet zo van die kampeerders. Als het niet anders kan, kamperen we, maar liever een kamer. Dus een beetje de luxe motorrijders. Een beetje een luxe motorrijder, ja. Ja, het is niet alleen motorrijden. We gaan morgen bijvoorbeeld met een schuit een stukje varen. En dat is deze konterij leent zich eigen daarvoor. Maar je kunt natuurlijk ook mooie rustige tripjes langs de kust maken en door de polders. Het is voor ons een onbekend gebied. Je woont en werkt hier niet, dus alle dingen zijn nieuw, vreemd en dat is leuk. Een soort ontdekkingsreis in je eigen land. Dan komen er mensen weer rond van zo'n dagelijks ritje wat ze dan maar bedacht hebben. Een evenement en een bezoekje of een deel van een Elfstedentocht rijden en dan door weer jongens. Hebben we de barbecue warm en dan hebben we wat activiteiten wat betreft spiekers slaan, bielen gooien, hout zagen, eventueel vierleppen. Nou kan het niet meer. Nou, helemaal gek van. Ja, even nog in. De gemiddelde leeftijd van de biker gaat al jaren omheen. Hoe zit het met de toekomst? Kan een volgende generatie, als deze onkomende motorrieders, nog wel correct zakeniertje van Frieske en orenloonskippen? Ik ben altijd wel jongere opstappers, maar ja, met een rijbewijs gebeuren, dan wacht je wel even tot een jaar of 23, dan kun je voor het volledige rijbewijs. Maar ja, de mensen die dit ding gaan, die beloven zo lang mogelijk rijden vanzelf. Hè? Nou, als je een beetje motorgek bent, dan word je natuurlijk voor van de brommer op een motor. Ja, dan mag je het eerst even met 15 kW doen. De eigen huis hebben we mooi te plak en het klopt wel hier. Want ja, en je hebt een keer wat oer, je hebt wat oer. Ja, ga ervoor. Het is prachtig mooi werk. En de motor hoeft helemaal niet duurder te werden. Je kiest de motor van 400, 600 €, ik kies er rijden. En te goed keer erin. Ja, op een gegeven moment dan kom je van de Japanners al een mooi merk, maar dat maakt het dan niet uit dat er maar 12 jaar onder zit. Motorrijden, dat staat net uit. Ik hoop het net.